Ik ben ICT-coördinator bij Sint-Joseph Klein Seminarie. Dat betekent dat ik samen met mijn collega's insta voor het dagelijks beheer van alle ICT-aspecten binnen ons onderwijs. Enerzijds hebben we het technische luik. Dat gaat dan over hardware, servers, laptops, maar ook netwerken en wifi bijvoorbeeld is daar een zeer belangrijk onderdeel van. En anderzijds hebben we ook het pedagogische luik. En het pedagogische luik bestaat er bij ons in het ondersteunen van collega's, in het maken van lessen, in het integreren van digitale tools binnen hun lessen. Recent zijn we overgeschakeld op een laptopproject bij onze leerlingen. Dat betekent dat in het secundair onderwijs van de eerste tot de derde graad alle leerlingen een laptop moeten meebrengen naar school. En in het lager onderwijs in de derde graad dat daar de leerlingen een deeltoestel kunnen gebruiken van de school zelf. De bedoeling is dat die digitale tools in de klassen terechtkomen. Dat de leerkrachten eigenlijk hun lessen gaan aanpassen met digitale vaardigheden. De leerlingen moeten die digitale vaardigheden beter onder de knie krijgen. En daarvoor is natuurlijk het gebruik van die laptops en die computers in de klas is wel een voorwaarde. En natuurlijk, dan staat of valt het bij die wifi-connectie. Er moet een goede internetverbinding zijn, omdat alles draait in de cloud. We hebben hier op de campus, we zijn een grote campus met 4 deelcampussen. Dus we hebben een kleuterschool, een lagere school, een secundaire school en een internaat. En in totaal gaat dat over ongeveer 1950 personen die toegang moeten hebben tot de wifi. Maar als we kijken in de statistieken, dan zien we dagelijks ongeveer een 1000-tal actieve connecties. We hebben een 200-tal collega's die ook elke dag een eigen toestel moeten kunnen gebruiken. Dus het gaat hier op onze campus toch best wel over heel wat connecties. Ja, heel eenvoudig. Ons oude wifi-netwerk was niet meer toereikend voor de high-density-omgeving die we wilden creëren. De oude access points hadden ook allemaal nog oude technologieën. Ze waren bijna 8 jaar oud, dus dat is wel al enige leeftijd. Dus er was nood aan een nieuw systeem. We wisten dat we tot nu toe een dekking hadden van 1 access point voor 3 klaslokalen. Dat was voldoende voor de situatie waarin we ons bevonden. Nu, als we in de nieuwe situatie kijken, dan hebben we minimum 20 tot 25 connecties per klas. Simultaan. Dus tijdens examens gebeuren er examens in alle klaslokalen. Als die examens digitaal zijn, dan betekent dat in elk klaslokaal 20 tot 25 connecties actief zijn. En dat konden we niet meer halen met die access point per 3 klaslokalen. Dus we zijn overgeschakeld naar dan die high-density omgeving, 1 access point per klas, waar minimum 25 connecties aangesloten kunnen worden. Ja, de belangrijkste eis bij ons is het moet werken. Eigenlijk een hele simpele eis, maar de reden daarachter is wel belangrijk. Hè. We hebben in ons leerkrachtenkorps leerkrachten die heel digitaal vaardig zijn. Er zijn leerkrachten die voorheen al heel veel digitale middelen gebruikten in hun lessen. Maar aan de andere kant van het spectrum staat natuurlijk die leerkracht die nog wat onvertrouwd is met die technologie. Die eerder nog een beetje terughoudend is over het gebruik van laptops in de klas. Maar het is ook wel de bedoeling dat ook die groep leerkrachten uiteindelijk mee evolueert naar het meer gebruiken van die digitale middelen in de klas. En als we dan gaan kijken wat is een van de belangrijkste redenen waarom een leerkracht die niet zo goed vertrouwd is, die toestellen niet zou gebruiken, dan zijn dat hardwareproblemen of connectiviteitsproblemen. Als wij niet kunnen garanderen aan de collega's van, kijk, als je de moeite doet om die lessen aan te passen naar digitale middelen, dan moeten wij er ook wel voor zorgen dat die connectiviteit die daar is. Ja, eigenlijk heel erg vlot. Natuurlijk, je moet ook wel weten, er is heel wat voorbereiding aan te pas gekomen. Ook mede dankzij Wim van de wifi-expert uiteraard, zijn we wel al een heel schooljaar bezig geweest om alles klaar te stomen tegen augustus. Dat betekende tot plannen. Wim is langsgekomen voor een survey, is dan heel de school rondgegaan. We hebben gebouwen van meer dan 200 jaar oud, hele dikke muren, maar ook hele dunne muren. Dus dat moest op voorhand wel goed
ja, goed nagekeken worden. Hoeveel access points hebben we nodig? Hoe sterk moeten die access points uitzenden enzovoort. Dus dat betekende elk access point had al een configuratie gekregen. Elk access point had een label gekregen op welke plaats die moest hangen met een mooi plan bij. Dus eigenlijk verliep alles heel erg vlot. Op het moment dat de access points aangezet werden, ja, dan was het kwestie van een paar uur vooraleer heel de campus voorzien was van wifi. En daar was ik toch wel van verbaasd, want ik had verwacht, oké, het gaat enkele dagen werk zijn om alles te optimaliseren, maar dankzij die preconfiguratie is alles ongelooflijk vlot gegaan. En uiteraard zijn er achteraf nog hier en daar kleine aanpassingen gebeurd, maar dat waren maar heel kleine optimalisaties en geen grote veranderingen. Dus die implementatie is veel vlotter verlopen dan ik zelf had verwacht. Dus daar ben ik enorm tevreden van. Ja, je hebt natuurlijk voor- en tegenstanders. Dat heb je altijd. Maar het belangrijkste van de zaak is, als ik rondloop in de leraarskamer of hier door de gangen en ik krijg vragen over laptops, dan gaan die vragen over software of over een hardwareprobleem. Maar die vragen gaan niet over ik heb geen internet of mijn wifi valt steeds uit. En het feit dat ik daar geen vragen over krijg, dat is eigenlijk heel positief, want dat betekent dat het werkt. Dat de ondersteunende diensten, de ondersteunende connectiviteit voor die laptops, ja, dat die zijn ding doet. En dat is eigenlijk het belangrijkste. Dus wat zijn de reacties? Ja, eigenlijk positief, want anders had ik andere verhalen gehoord, vrees ik. Samen met die voorbereiding, die we gestart zijn in september al eigenlijk, hebben we ook de collega's heel goed op de hoogte gehouden. We hebben nieuwsbrieven verstuurd van we zijn bezig met het aanleggen van een nieuw wifi-netwerk. We zitten nu in deze fase. We gaan plannen maken, we gaan een meting laten uitvoeren en we gaan ervoor zorgen dat alles optimaal op plan al klopt. Dan hebben we hen ook op de hoogte gesteld van oké, we hebben gekozen voor Landcom. Landcom is een Duits bedrijf. We gaan die access points gebruiken, die access points die voldoen aan al onze eisen. En daarmee gaan we verder in zee. En zo zijn we elke keer, bij elke stap, hebben we alles gecommuniceerd naar de verschillende leerkrachten, naar het hele personeel. Wij waren nog niet bekend met Landcom, helaas. Het is dankzij Wim van de Wifi-expert dat we ja, Landcom hebben leren kennen. Aangezien we het niet kenden, waren we er ook een klein beetje terughoudend voor in het begin. Ik denk dat dat normaal is bij, ja, als je iets nog niet helemaal bekend bent. Maar eigenlijk heeft Wim ons volledig kunnen overtuigen. Wij zijn ook geen experts in wifi. Wij kunnen van alles wel een beetje, maar de echte details, de technische specificaties, ja, daarvoor hebben we ons volledig toevertrouwd op Wim. Als Wim zegt van oké, ik heb het volste vertrouwen in de hardware van Landcom, dan hebben wij dat geloofd. Wij zijn daarin meegegaan. Wat we wel hebben gedaan, dat is, we hebben wel gevraagd voor een testopstelling. Dus Wim is een access point komen plaatsen en heeft er een paar geleverd die we konden testen in verschillende situaties. We hebben leerlingen daarop laten surfen, video's kijken, streamen, whatever. En dat werkt allemaal feilloos en dat heeft toch samen met dan de technische kennis van Wim de doorslag gegeven om zeker met Landcom in zee te gaan. Ik merk bij ouders terecht dat er heel wat vragen komen over privacy. Er is een heel grote bewustwording van, omdat het toch over jonge kinderen gaat. We moeten daar als ICT-dienst ook ja, waakzaam voor zijn dat we niet te veel platformen en verspreid over de wereld gaan gebruiken waar onze data te koop wordt gezet. Amerika is daar natuurlijk ja, een hele grote speler in. Daar proberen we zoveel mogelijk van af te blijven, maar dat is ook niet altijd mogelijk. Dus waar het kan, in dit geval Landcom is Europees met Europese servers, is dat voor ons heel belangrijk. Als we de keuze hebben tussen een Amerikaanse speler en een Europese speler en ze zijn beide gelijkwaardig, ja, dan gaan we natuurlijk voor het project waar onze data het veiligste is, zonder backdoors bijvoorbeeld. Dat was echt wel heel belangrijk voor ons en daarmee kunnen we de ouders ook wel geruststellen van kijk, ja, wij gaan zorgvuldig om met de data van jullie kinderen. Ik zou het zelf ook niet graag hebben, moest de data van mijn kinderen ja, verspreid worden, dat is niet de bedoeling. Dus we dragen daar veel zorg voor, dus Europa, zeer belangrijk. Ja, super tevreden. Wij komen van een
ja, iets wat slechtere situatie met wifi, 1 access point per 3 lokalen. Dat is nu volledig ondenkbaar. We zijn overgeschakeld naar 1 access point per klas. Ik doe het voornamelijk binnen het team het beheer van alle access points en ik heb daar absoluut niet veel werk aan. Ook als er ergens een SSID bijgemaakt moet worden voor een examen bijvoorbeeld, of er moet hier en daar nog wat aangepast worden, dan is dat heel vlot en heel gemakkelijk bereikbaar. En de wijzigingen reflecteren ook onmiddellijk in de realiteit. Dus de manier waarop het momenteel loopt, ben ik heel erg tevreden.